Ja. Ja, dat is wel aan hier. Hey, materiaalwagen wel, Kobe. Dat is fit net. Wat hier al? Te hoe? Maar ik kleine. En ik ga we maken niet toe en ik moet Kom zo nog zitten. Kom zo zitten. Zwaar in man, joh. Ja. Alles goed. Zo rond in het kulp. Zo, nou, ik hoor het. Reis de dag niet voor het avondeel. En ik steeds zitten.
Attentie, Dixmet, alsjeblieft naar de rijdenplet. Dixmet naar de rijdenplet. Nee, dat is geen ja, maar die kant moet niet vallen, denk ik. Die vallen zeker die dingetjes op. Nummer 1 naar voren. Hop, nummer 2. Hop, nummer 3. Hop, nummer 4. Hop, nummer 5. Hop, nummer 6 naar voren. Hop, linker 4. Hop. Presenteer! Hoi! Dank u wel. Schutterij Sint-Sebastianus uit Meer, mag ik u heel hartelijk welkom heten op het 178e Bondschuttersfeest van Schutterij Sint-Hubertus hier in Gulpen. We hopen dat u samen met iedereen hier aanwezig vanmiddag een fijne middag hebt. We wensen u veel succes bij de diverse wedstrijden. En ik wil graag koningspaar, voorzitter en secretaris uitnodigen voor het drinken van de erewijn. Dank u wel. Presenteer! Vaandel uittreden. Stand up. 3. Aan ten schouder. 3. Met 4 rechts. Op. Voorwaarts. Uit.
Verenigd weer. 4. Dank u wel. Zelf. Geweer. Schutterij Barbara Weersen, ook u heel hartelijk welkom op deze 19 juni in Dorpen bij dit Bronschuttersfeest. We wensen u natuurlijk ook heel veel succes vanmiddag en mag ik van Koningspaar, voorzitter en secretaris uitnodigen voor het drinken van de erewijn. Dank u. Verenigd weer. 4. Vader, uittreden! Zelf, geweer! Altijd schouder! Geweer! Met vieren, hek! Op! Voorwaarts! Marsch!
u wel. Zet af! Wie? Schutreis en Paulus even ook u heel hartelijk welkom op deze zonnige dag natuurlijk bij het 178e Bond Schuttersfeest. We wensen u ook heel veel succes vanmiddag en mag ik ook van uw schutterij, het koningspaar, de voorzitter en de secretaris uitnodigen voor het drinken van de erewijding. Dank u. Zet af! Wie? Aan de schoot! Wie? Met viererij! Op! Voorwaarts!
Dank u wel. Schutterij Sint-Sebastianus uit Vaarzaten, mag ik u van harte bedanken voor uw deelname vanmiddag aan dit bondschuttersfeest in Gulpen. U heel veel succes toewensen vanmiddag en uw keizerspaar, koning, voorzitter en secretaris uitnodigen voor het drinken van de erewijn. Dank u. Goed zo. Dit is wat terug, man. Joep. Hallo. Hop. Hop. Hallo. Hallo. Rechter. Op. Op. Eén pas naar rechts. Uit. Uitgeven. Naar rechts. Rechts.
Buiten ook nog dan. Meneer Hermans. Dat is het stadsschut bij ons. We zijn. Dank u wel. Hallo! Weer! Mag ik de dienstdoende stadsschutterij uit Maastricht heel hartelijk welkom heten hier namens Schutterij Sint-Hubertusgilde. Dank voor uw komst naar Gulpen en uw deelname aan dit boomschuttersfeest. Veel succes vanmiddag bij de diverse wedstrijden en mag ik tenslotte uw voorzitter en secretaris uitnodigen voor het drinken van de erewijn. Dank u. Over! Wie? Heen dan twee! Heen! Vamos! Hop! Dan maken we het. Hoor. As! Allemaal links, Frankje. Voilà. As! Hallo! Allemaal, voilà. As! As! Oh, muziek! Power! Uit!
twee tamboer naar boven. Hop. 4 tamboer naar boven. Hop. Eerst open laten, naar boven. Hop. Schutterij Sebastianus uit IJs. Ook aan u een welgemeend woord van dank voor uw komst naar Gulpen en uw deelname aan het 178e Bonds Schuttersfeest. We wensen u natuurlijk ook allemaal vanmiddag veel succes bij de diverse wedstrijden. En mag ik dan uw keizer, uw koningspaar, uw voorzitter en secretaris uitnodigen voor het drinken van de erewijn. Dank u wel. Aantal uittreden. Ja dan, weer. Aan de schouder. Weer. Wegvieren. Kijk. Op. Kom maar. Handelwagen hoog. Hop. Koningswagen hoog. Hop. Vier officieren omhoog. Hop. Rechterwielen omhoog. Hop. Eerste geweerlagen omhoog. Hop.
Kast op 4 naar voren. Hop. Dank u wel. Schutterij Sint-Sebastianus uit Voerendaal, ook aan u hartelijk welkom hier op deze mooie dag in Gulpen bij het 178e Bond Schuttersfeest. Ook voor u natuurlijk de beste wensen voor de wedstrijden vanmiddag. Mag ik uw koningspaar, uw voorzitter en uw secretaris uitnodigen zometeen voor het drinken van de erewijn. Dank u wel. Johnson Porto. Tweede kunnen niet naar voren. Halt, één naar voren. Halt. Twee klein beetje terug. Tweede terug. Halt. Nog 5 naar voren. Halt, 6. Halt, 7. Halt, 8. Halt.
Halt, 5. Halt, 6. Halt, 7. Halt, 8. Halt. Daar die crimineel, 2 gelitten geworden. Halt, 4. Het wordt als een slogan wel. Halt, 5. Halt, 6. Halt, 7. Halt. Waar is het niet? 3. Dank u wel. Stand up. 3. Schutterij Sint-Maternus uit Wilree. Ook u heel hartelijk welkom hier in Gulpen bij dit bondschuttersfeest georganiseerd door Schutterij Sint-Hubertusgilde. We hopen dat ook u vanmiddag met veel succes zult deelnemen aan de diverse wedstrijden. De wagen. Uitreden. Running Straten Koelcontainer. Stand up. 3. Aan, stand, komen. 3. Uit, 4. Uit. Oh. Voorwaarts. Arrest.
Dank u wel. Ook een woord van welkom aan Schutterij Sint-Jozef uit Veilen. Hartelijk dank dat u naar Gulpen gekomen bent om ook deel te nemen aan dit 178e Bondschuttersfeest, georganiseerd door Schutterij Sint-Hubertusgilde. Ook voor u natuurlijk de beste wensen voor de wedstrijden vanmiddag en mag ik zo meteen uw keizerspaard, uw koningspaard, uw voorzitter en uw secretaris uitnodigen voor het drinken van de erewijn. Dank u wel. Dank u wel. Schutterij Sint-Sebastianus, ook aan u hartelijk dank dat u uit Oost-Maarland naar Gulpen gekomen bent om aan dit Bondschuttersfeest deel te nemen. We wensen u dan ook veel succes vanmiddag bij de diverse wedstrijden en mag ik uw koningspaar, uw voorzitter en uw secretaris ook zo meteen uitnodigen voor het drinken van de erewijn. Dank u wel.
Ja, ik moet er van niet meer hoor. Je gaat al veel huren moeilijk. Wel moeilijk. Dat is een dikke nog huur. Die komt aan het loak. Moeilijk, net blij. Tegenaf van de taal. Ik heb die allemaal. Net blij. Joost. Oh. Nog. Oh. Staat er een beetje Al op. 10 jaar sta je er. Ja, 10 jaar sta ik er al op. Je bent 10 jaar Je weer. kunt van mij nog wel een serie maken. Je moet In de bal je moet onderhand een ervaren rot zijn in het vak, hè? Nou, ik heb nog 10 jaar staan. En wordt die film ouder of wordt meneer ouder? U bent al langer bezig. Hoe lang, wat hebben ze het oudste stukje? 48. Van 48. 47. Kan je dan terugkijken? Nee, heeft er alles. En 40 door de meeste. Schildersleten. Ik heb een video, ja. Die zou je nog wel een maken. Oh, u heeft het allemaal gefilmd, ja? Ja, ik zie het maar niet. Hoe had ik het anders moeten doen dan? Nee, Jonge burgemeester doen dat niet. je moet eigen tijdse vervoersmiddelen gebruiken. Het paarden. Nee, je had met openbaar vervoer moeten komen. Oh. Dat was een goede stunt geweest. Met de strippenkaart en Ja, gedacht. Ik heb het niet aan gedaan. Ik wou zeggen dat ik niet met de taxi moet.
Ja, dat is toch door. Hey.
Houden ze nog wel. Kom ze gewoon, kom. Ja, nou. Zo heb ik een beetje slecht getrokken. Ik heb het ik wil je dat gezien. Goeiedag Samen. Goeiedag. Heel perceel? Nee. Kom je hier op die 3 ja. Hoi. Hier. Ja, we gaan samen. Kom op de televisie. Ja. Moet je wel niet zo klaar kijken. Er had er een film van me gehad. Dat heb ik wel gezien. Dat is hard. Dat is toch niks nieuws meer. Ja, maar 80 jaar. Bovenop allemaal is uitweg. En achter de tent zien elkaar. Oké. Ik ben er namelijk. Ja, Nee, we zien elkaar aan. Ja. Leuk. Wat goed zijn? Ja? Nee. Ja. Is oké. Laat je een avond nog gaan. Ja, prima. Dag. Ja, natuurlijk. Ja, ja. Precies, dat is de overdeling van het leuk zijn. Ja, dat wordt niet. Ja, de kamers, de boven, ik zou zeggen. Ja.
Nee, want dat is zo'n vervelend. Hè? Ze is 8,5 en naast de buiten 60 kan doormaken. Precies, dat is even boven.
Zo, dat is trappen lopen hè. Met de handen los trappen lopen. Oei, oei. Niet vallen hè. Nee, dat bedoel ik. Hé hey, Joost. Hier. Zo doe je het niet meer. Ik heb een skipak gekocht, maar voor de rest van de wereld niets gezien. Hallo, ik ben Harry Huijen. Ik zit ook in de sportclub. Van Nederland. Ja, dat doen we. Mini-Olympiade, ja. Mini-Olympiade, ja. Nou ja, ik zit zelf ook pas avonds. Ja. Van Nederland. Ik ken dat wel even jullie ook nu. Ja, dan heb ik het zo'n filmpje. Werkt hij ja niet meer naar niks? Wat lief? Die werkt hij ja niet. Ja. Staat hij ja? Nee, voor die zwartwerkers. Zwaarwerk alleen. De zwaarwerk, sorry. Maakt toch niet zo. Kan ze nog niet doen? Helemaal ruimte met voor een voetkasten en zo. Ja, ook niet zo dik. Dus ik ben nu tegen het weekend. Ja, zit meneer Haking hoor. Van de boekhouding. Ja, wat ik nou wil, voor je speelt nog. Wat? Het ging erop is, zo. Zo. Ja, dus... ja, het valt best mee. Ja, normaal de zolder met de warmte dan trekt het. Klopt! Ja, dat is nog meer. Dat is nog meer. En ik eens even erop hebben. Dan kunnen ze allemaal neer. Die hoogte, hè? Hoe wil ze naar binnen? Dan gaat ze weer naar binnen, schatje. Dan was ze dit niet doen, hè? Deze? Ja. Nou, zo is dat misschien apparatuur wat kan ik vertellen. Zo wacht over het, ja? Doen we natuurlijk met een opgestart systeem. Waarschijnlijk al vaak zo. Middag. Al die tafel op en al. Dit is een koffie, dat heeft ook zo mooi.
moet er even winkel op. Dan laat je wel weer en dan buiten dat de 1 juni de andere kant. Dus ik krijg het lekker door Ja, gelukkig mijn linker. Ja, heb ik. Dat denk ik niet, maar tas mee. Ik pak het zo af. Hallo. Ja. Oh, het kapitaal is slecht. Wat heb je nou al gehoord? Nee. Zijn jullie niet op wetenschap? Zijn jullie niet op Ja. Ja. Hé, stoppen! De hele avond hij zei dat het netjes eruit zag. Laat me je vingertje zien. Ja. Oh nee, helemaal opnieuw. Klaar. Een stukje uit de elleboog gehaald om erbij te zetten. En dan is morgen dus Op uitstappen. Wacht even. Wacht even. Een moment. Niks zeggen. Er zit geluid op. Wat leed, hè? Zit vol niet. Ja. Leed van niet.
beheer. Die beheer, niet de vent. Dat ding goed. Kijk, kijk. Kijk. We gaan nog vanavond. Ik ken alleen Jos Weesmiddel, ik ken dit. Jos. Misschien is het wel. Lijkt het in de Stil niet. Wat dat betreft, ja, lijkt het weer van elkaar. Had je ook 30 jaar nog kunnen staan? 30 jaar bij mij gedaan, dan ga ik dood. Ik zo niet. Had je echt opgebouwd? Het is lekker hè? Ja, het is hier. Het is struik. Zo'n zeldzaam figuur. Kies door Nederland. Grote plaats van ik kies er niet op. Van de Engels, wat is het? Jacques. Jij hebt toch wel, hè? Leuk, ik word te laat. Dat is steeds voor je. Jij hebt toch wel, hè? Zou ik dat gewoon hebben? Ho. Dan zit je een vedenbeer. Net de vrouw die al 14 uur in het kraambed lag. Dat was echt veel pijn dan. Niks van. Ik zet op een gegeven moment 6 je komt daar nooit nog. Ja. Dat is toch in een goede business moet zitten, want ik zie elke keer dat u een betere sigaar hebt. Nee, nou, ik kan zo'n sigaar, zover ben ik ook niet dat ik die aan kan. Ja, inderdaad, die misschien jammer. Lachen. Dat heb jij ook gekeken, hoor. Pak een bloemetje van. Uit verlegenheid, zeker. Ik kan nog eens kijken. Zo werkt dat. Oké. Goed. Goeiedag. Wacht even zo. Is dat de NOS? De NCRV. De VPRO. De VPRO.
Moet kunnen. Moet kunnen. Verkeerde bocht pakken, hè? Nee, ik heb nu door ik vrij spres, ik heb nu toch heel weinig gefilmd. Dan kunt ze zien. Daar. Nee, wat? Kijk nog. Heel vol. Dankjewel. Oh, dat is heel goed. Ja. Nee, dat is ja, dat is ah, monsieur. Alles goed? Ja, uitstekend. Dat was wel even. Ja, dat kun je hebben. Een beetje een tekst ook. Is dat hier? Oh, dat ik Dag Sjaak. Dag Sjaak. Ja, dit is wel. Leuk jongens, dat vind ik leuk. Oh, dat vind ik leuk. Dag. Merci. Kijk eens, ik heb gezegd de harde kern moet nog komen. Zeg, film dit even. Zeg, dat vind ik leuk jongens. Zo ja. Blijven naar redding. Laat je op de muur. Dat is eigenlijk goed. Zeg maar, ik ga net Wilberes, ik zag Wil, ik heet de deur toe, ze zei Daniel Hollands Koepsoelis. Ja. Ja, even vragen, wat ik ga. Nee, achter de tent zit, maar dat is wel warm in de tent. Wat nu zo komen, die oude kut, als ze nog bang worden, is het Ik heb de tent opgevoerd. Waar is het wel? Dat is weer natuurlijk. Ja, dat is dan weer. Die is maar klein. Stichting van, ja, maar dit is wel persoonlijk. Dit is, ja, dat is mooi. Mag ik het ook eens zien? Schaak, filmen. Dit is maar klein. Dat is wel echt. Dat is juist als je die echte boeren. Ja, ja, precies. Ja. Gaat het? Ja, ja. Heb je het ook, Ja, prima. Ja, leuk jongens, zeg bedankt. Ja, heel mooi. Nee, dat valt mee, maar zo is dat. Pap drinkt dat glas leeg. Vallen. Niet vallen. Ja, hoor die. Ja, het zit er allemaal in. Ja, dat is weer. Ja, dat heb ik dan. Alver. Dan doen ze ook dingen niet. Want je weet weer in het hoofd midden in de cultuur en boven richting de Zwarte Piet heb ik het over. Zwarte Piet. Ja, ik heb een zwarte ziel, maar dat is goed.
Ja, ja. Dag meneer Verloo. Goedemorgen. Meneer Verloo. Ja, we hebben de sierbrigade en een leenshoor. Ik heb een vraag aan u. Let op Fred wel. Mooi hè. Hey. Goed. Waarvoor? Mooi. Dat is allemaal zo doen weer. Dat is wel. Ja, dat zou ik weten. Ja, dat gaat wel. Zet hem maar wat werken. Dag samen. Ja. Dit is de beelden van de nieuwe ijssalon. Hoe ze het noemen in Gulpen. De eerste ijssalon die Gulpen kent. Zolang het Gulpen bestaat. Ja, Ik ben goed geïnformeerd, hè? ja. Ja. In zijn bevel. Ik zit er met het idee gekomen voor in Gulpen een ijssalon te beginnen. Moeilijke vraag, hè? Nee, dat is niet moeilijk. Ik ga niet willen bij me ontschuldigd zijn. Ik heb zo veel gezegd dat ik altijd nemen doe. En dan had ik dat immer gemist. Du moest die gewoon een zaak hebben, hoe ze lekker iets en een lekkere milkshake gezegd. Ja. Nee, dat is echt serieus. Ik had die immer. En dat miste ik, want we hebben immer aan het pizza, het wordt immer de vettige gehad. En het, ja, dan werken we weer een tour op ons. Ja, dat is wel wat. Maar kan ik ook dat koffie aanbieden? Dat is er weer. Ja, dat bedoel ik. Ja. Dan zeg ik toch bij dat het de eerste ijssalon is in Ik kreeg voor Gulpen. mij de eerste tas koffie nu. Alleen daar. Goed zo. Kaas. En ben je nog niet blijven zitten? Nee? Vind je Gulpen mooi? Ja? Ben je graag in Gulpen? Weet je nog niet? Hè? Weet je nog niet? Hè? Nee. En dat is mama. Ja, hè? En dan ik Ja, dat is papa. Ja. En papa verkoopt hier lekkere dingen. Heb je graag eens? En dan had hij de mozaat. Dat is ook belangrijk. Nu kun je zwemmen. Is dat oma mee, hè? Ja, hij moet met de willen is ontzettend gaaf. En dit is Wijs me. Vertel mij maar eens, wat ligt er allemaal? Salade. Ja. Hamkaas. Kaas. Stokbrood. Boter. Zal ik een paard geweest, zal ik een lat geweest? Meen je het? Nederland is nog niet donker. En wie is dat dan? Ja, nee, ik zag leuk tegen de liefste schat ik hem op. Ik ben 30. Henko. Remco is dat. Henko. Ja.
zei Anja is ze knap is geworden. Ook zaken. Eerlijk. Ja. Non, dat zeg ik nu pas. Ja, hè. Nou, dat is een knappe vrouw. Ja. Daar ga ik in de blik vallen, weet je. Die beslissing is dus correct. Ik laat die direct nog maar eens een keer voor de balans op de proef stellen. Dan weet je wie van mij geduld heeft. Ja, niks in te doen. 20 minuten. Dat is wel mooi. Niks in mooi. De vroeg verliest hier is de bal aan de overkant. Dat is een gehoor.
Daar in de camera. Piezen uit de piezen. Piezen uit de piezen. Moesten we van een zaak zullen dat op. Moet ik daar niet wijzen hoor. Nee. Van je zijn. Vertel me. Nou, het is donderstagmorgen. We zouden de eerste keer in de Looierstraat staan met onze nieuwe maat. Om 7 uur zou de straat afgesloten zie je. Ik zie hij nog diverse auto's doorvaren. Dan staat er een hoop vuilnis. Ook stond er nog diverse luchtwagens die niet moeten staan. De Marco Pliede stond te wachten om eventueel eens een keer uit te kunnen pakken.
Maar voor de eerste keer vind ik niet dat het al te best geregeld is. Ik dacht dat dat toch wel een beetje gedaan mocht worden. En dat is er echt staan. Nou, zoiets ben ik nog niet. Ik kan voor niet over spreken of het schaaf voor ons is. Maar als ik mezelf pak, ik kom normaal om 6:30. Dan ben ik ongeveer tegen 8:30, 9 uur uitgepakt. Als de maand om 9 uur begint, dan weet ik niet wie ik de lui moet bedienen. Och, dan komt wel weer een luxauto. Ja. Ja. Filmste niet, dat is zo goed onderweg binnen. Ja, dag meneer. Ja. Dat wordt een klopt. Nee, sorry, dat klopt. Om 7 uur door maat auto rijden zie je. Dat zouden we niet willen. Nee, ik weet dus niet wat je zo is. 4 voor 7:30 is het. 4 voor 7:30. Een stukje naar voren nog. 4 voor 7:30. Normaal worden we achter al bezig. Normaal word ik daarachter al een ganz stuk afgeladen en uitgepakt. En uitgepakt. Ik heb nu er kwam niet staan natuurlijk, heb ik ook niet de klep open en mijn handel eruit, want nou ja. Dat zal nog wel moeilijk worden. Maar ik denk toch dat maar eens langzaam op ik weer 7:30 vind ik te laat. Ja, maar wij Morgen. In 1976 vertrok de Mark hier naar het Alexanderplein. De 30ste komt hij weer terug hier. Dat was meneer Sanger. En wat voor jou is er weggegangen hier? 76 hè? Ja hè? Ach, scheiße. Losse plank naar hoofd toch? Ja, ik heb ze zo gemaakt. Niks gedaan, maar heb ze toch staan. Wat staat voor iemand daar? En dan staat hij van de huis gewoon nog op. Als ze maar terug zitten.
Het opbouwen van de markt hier, om het hier naar het blijven. Loopt niet zo goed, zoals je ziet. Vuilniszakken moeten wij niet meenemen. Vuilniszakken, dat nog gemaakt wordt. Nee, moeten wij niet meenemen. Het loopt niet goed de eerste keer, hè? Wat? Het loopt niet goed de eerste keer. Ja, sowieso. Dat is altijd de eerste keer. Ja, jongen. Wat is zo? Vanaf 1976 is de maat weg hier. Ja? Ja, 76 was dat. Hè. En nu komen we weer terug. Met veel ellende en veel trammelandal. Het zou wel een trammeland worden, hè? Dit is wel een trammeland. Dat is zo alleen. De voedingswagen moet nog komen, daar kunnen we niet lang. Jongens, zou dat 3 kunnen worden. Of ze wachten worden. Als we toch net erop Ja, sowieso. Ah. Ja, dat is Lintje Boekels. Oudste kasteleinsvrouw van Gulpen. Ja, het was Limburg en zo, ja. Ja, ja. Nee, je koep, ik vind dat u gaat te veel, hoor. Ik zeg maar niet te veel op het stuk. Ja, dat zeg ik, dat staat erop, hè. Maar niks zo goed, maar ze willen. Maar ze eigen mening hebben. Ja, nee, dat mag toch zeggen. Nederland, hè. Snap nou? Dus wat verzaagde, de achter stond er van iemand in de weg, hè. Juist. Ja. En hij zo vind ik, ja, dus toch met een neergeplant en hup. Het lijkt wel een stap, kijk, het vuil is slecht vanaf. Ja, het vuil is als ik hier zo ook. Ja, nee. Die pa, die wat dan als die werkballen en wat de doorballen doe je. Hè? Nou ja. Maar ik vind dat zonder voor door. Heb je geen inspraak te tegen? Ja, Ik geen inspraak indelen. De inspraak is hier, wenn ze zich daar tegen verzet, mag ze heen blijven. Dus ze kunt zijn boterham indelen. Oh. Dus ze kunt ze niet kunnen zeggen van Loes, ik wil het niet, want dan zeggen ze keihard, blijf maar thuis. Als de gemeente Voor jou hebben we 10 anderen. Dat is niet alleen hij, maar dat is overal. Ik stond nu op de maat, ik stond al 24 jaar. En die Ja. hebben gezegd, jongens, het is niks wat ik ga doen en toch doen ze. Ja, maar Kijk, op een bureau, achter een bureau, ken ik heel veel. Ja. Maar ga ik hier aan het werk, dan is het zo. Het is, als de gemeente gaat plannen... Hagen Gulpen, vanaf 1976 vertrokken, 30 juni teruggekomen en een waardeloze troep. Tot en met voor het winkelcentrum. Loopt toch niet. Dus nu precies 8 minuten voor 8. Mensen staan nog hier rond te kijken, kunnen weten niet waar ze naartoe moeten.
Gulpen willen het winkelcentrum redden. Het winkelcentrum gaat met 3 uur markt. Kan je vergeten. Het winkelcentrum gaat met 3 uur markt. Op de markt is de gulden daalder waard. Zo. In 1976 vertrok er hier. 1994 terug. Op de markt is uw gulden een daalder waard. Ja. Dag Theo. Ja, u kijkt hier bijna alles voor niks. Ja. 1976 vertrok de markt hier. 1994 komt de markt weer terug. Het vele er allemaal om. Dag mevrouw. En het thuis vol? De markt is uw gulden een daalder waard. Ja. Ja, mensen gingen gulden als weer zo gekloerd. Dat is dialect. Kijk eens wat een mooie bloemen. Dat moest met mij doen, hoor. Dat is een goed belegd, ja. Ja. Hallo? Zo is het zo, kijk dan maar. Hallo? Mag ik eens naar kijken? Ja. Ja, is het veel te zien, ja. Nee, Is het veel te zien, ja. Best zo die kijken nog. Maakt mich niet. Op de markt is een gulden daalder waard. Wat staat er nog op? Maakt mich niet. Het gaat zo in marken. 42 is nee. Oh ja. En Kijk eens, dames en heren. nee, In 1976 verkocht de markt. Hier. 1990 komt er erbij. Dag mevrouw. Dag. Hoi. Ja, ja. Zo, het is de prijs. Nee, ik heb nog. Bedankt. Ik zie je. Wordt er niks mee. Hoi. Hoi. Op de markt is de gulden een daalder waard. Oh, daar ging een bank daar. Dag mevrouw. Ja, meneer. Het is niet zo koud bij boten huur, hè? Ja. Ja, ik vind. Ja, zo. Dit zijn de beelden van de nieuwe markt weer teruggekomen van 1976. Vertrok deze markt hier 1990, 30 juli. Komt hij weer terug. Ja. Dames en heren, koop maar. Niet langslopen, kopen. Maar die is toch gulden en daalder weer, zeggen ze. Oh ja. De eerste gulden is een daalder. Ja, op de markt. Hè. Mevrouw heeft gedate. Je moet vlug thuis de middag koken. Dan spreekt ze nog wat ze vragen alsjeblieft. Pardon, dag. Ja, de oma met de kring. Dag oma. Ja, dat is goed. Dat is veel mooier. Let op. Ja, lachen. Ja, of het te lachen. Maar lachen. Op de maat is er geen daalder weer. Dikke daar, dikke man. Alleen hier. Ja, dames en heren. Kijk eens. Ik loop hier maar op. Op de markt is een gulden en een daalder waard. Ja, ja. Maar ze geen gulden has misschien doen. Wat was er dan? Dat ze gingen gulden has. Oh, dat bestaat. Als ze gingen daalder. Hoe loop ik nou heen? Kom. Dus er werd al marktzaken. Voor iedereen een schaar. Weet ik ook voor mensen. En u maakt het samen. Dit lint doorknippen.
Ja, ik heb al één ding geleerd. Je moet een gegeven paard niet in het bek kijken. En ik vind, meneer Frans, als u nou de grote neemt... Nee, meneer Frans neemt de grote. Oké. Hij als portefeuille... Voor het geval hier alles gaat gewoon gelukken. Ja, je weet het nooit? Je weet het nooit. Ja? Ja? Oké, dan gaan we. Ja? Dit is waar door. U had het anders willen hebben? Zo. Stuk mag nou... Ja, we gaan nog wat rond. We gaan er wat rond. Ja, en ik heb begrepen... En dat kussentjes zo mooi. Ja, looien erin. Ik ben iemand, ik volg alles. Kijk, een haring, moet marktgeld in. Ja, één persoon dus. Mag ik meestal even hier de markt uit? De normale marktgeld hier doe je om. Die gaan met mij dus mee naar de markt en dan waar je markt in. Doen we dat nog eens? De vraag op... Doen we dat nog eens even? Kunnen we dat nog eens doen? Kunnen we dat zo eens? Nou, dan doen we het maar zo. Goed zo. Dankjewel. En nu? Heb je erop staan? Ja, even. Allee jongens, dat komt. De derde huis, we zouden niet in het paardskabinet komen. Hallo? Ja. Nee, de VVD is te leeg. Hoe is die? Dat is wel zo'n laagje, dat is het. Oh man, Hey, toch ga ik de Piet Frans. Dat is net uit het begin nou, hoe wordt het niet gesloten? Ja, die dingen ze krijgen. Ja, nee. Ja, ik vind toch dat je vrij veel... Kostman, Nationaal Nederland. Ja, ik wilde erbij zijn. Ik help hem in Kostman. Kostman, Nationaal Nederland. Oh, u hoorde dat net al, u hoorde net nat. Nee, ik ben verantwoordelijk voor alles wat verkeerd gaat. Ja. Dan kun je het ook uit. Toch een beetje als manager aangesteld hoor. Kijk, als het goed gaat, dan zegt hij, ik ben de manager. Dat is een manager eigen. Dan heeft u weinig te doen. Dat geeft nog even antwoord. De docenten Karl Marx is dat is heel positief voor de Veel mensen die zijn Ze hebben allemaal een hypotheek gekregen, dat is dan een van mijn taken. Want ik sta te markt, ik kom bij jongens de winkel om 9 uur open. We zijn er wel eens die beginnen wel later. Bent u in deze aanspreekpunt van mensen die hebben, dat kunnen volgens
positieve dingen zijn. In de zin van, nou, negatief in de zin van, ja, hoe heb je dat Wat doe ik dus? Ik moet zeggen, als er probleempjes zijn. Ik ben dus tussen Nationale Nederlanden en de winkeliersvereniging. Er zit nog een APC, ja. dit is de beheerder. En dus moet ik zeggen, even mee in de zaken. Toen was links nog niet. Hier ben je lang niet meer, hè?
Morgen. Oh. Het werd warm hier. Ja? Jo, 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 jo. Zoek hem al. Zoek tegen me. Niks doet de kabaal. Ja. Kabaal merken.
kabaalmaker. Nein, Herr Kranz. Nein, Herr Kranz, ich hatte nie den Eindruck, beziehungsweise ich war natürlich selbstverständlich auch sehr kritisch Ihnen gegenüber, Herrn Kiesels gegenüber und Gott und der Welt gegenüber, sehr kritisch mittlerweile. Bitte, ich bin immer wieder ein Optimist und denke, ist in Ordnung irgendwo. Es hat alles Hand und Fuß. Gut Ding braucht Weile. Das ist ein alter Spruch, aber ist in Ordnung. Wenn dir aber die Fälle wegschwimmen, dann kannst du nicht mehr reagieren. Wenn es kein Geld mehr im Hintergrund ist, dann kannst du nicht. Ich kann es Ihnen sagen. Wir sind jetzt mittlerweile in Sachsen, in Neukirch, und da gibt es einen wunderschönen Friedhof, gibt sogar Familiengruften. Vielleicht können Sie uns da besuchen. Ist keine Drohung oder ähnliches, um Gottes Willen. Aber bitte, mittlerweile, wir sind ziemlich am Ende. Das heißt, ein Lied aus Paris, es hieß Moulin Rouge. Ein Lied aus Paris, ich höre es noch heut, denn mein Paradies, es hieß Moulin Rouge, das einst ich verließ nach seliger Zeit. Manche Nacht hab ich dort verbracht, getanzt, gelacht bis früh um 8. Was zu schön ist, muss schnell vergehen, und nur die Sehnsucht bleibt bestehen. Ein Lied aus Paris, es hieß Moulin Rouge. Dies Lied aus Paris klingt so zärtlich und süß.
Es hieß Moulin Rouge, dies Lied aus Paris klingt so zärtlich und süß. Taverne, dunkle Gestalten und rotes Licht. Und sie tanzen einen Tango, Jackie Brown und Baby Miller. Und er sagt ihr leise, Baby, wenn ich austrink, machst du dicht. Dann bestellt er 2 Manhattan. Und dann kommt ein Herr mit Kneife. Jack trinkt aus und Baby zittert. Doch dann löscht sich schnell das Licht. Kriminaltango in der Taverne. Dunkle Gestalten, rote Laterne. Abend für Abend lodert die Lunte, sprühende Spannung liegt in der Luft. Und sie tanzen einen Tango, alle, die davon nichts ahnen. Und sie fragen die Kapelle, haben sie nicht was Heißes da? Denn sie können ja nicht wissen, was da zwischen Tag und Morgen in der nächtlichen Taverne bei dem Tango schon geschah. Kriminaltango in der Taverne, dunkle Gestalten, rote Laterne, glühende Blicke, steigende Spannung und in die Spannung, da fällt ein Schuss. Und sie tanzen einen Tango, Jackie Brown und Baby Miller. Und die Kripo kann nichts finden, was daran verdächtig wäre. Nur der Herr da mit dem Kneifer, dem der Schuss im Dunklen galt, könnt vielleicht noch etwas sagen, doch der Herr, der sagt nichts mehr. Kriminaltango in der Taverne, dunkle Gestalten, rote Laterne, Abend für Abend, immer das Gleiche, denn dieser Tango geht nie vorbei, geht nie vorbei, geht nie vorbei. Ein kleines Lied auf allen Wegen, mehr hab ich nicht, ich bin ja nur ein Vagabund. Ich kenn die Welt bei Wind und Regen, wohin ich komme, lockt für mich ein roter Mund. Mir hat das Glück so viel zu geben,
Doch wenn's am schönsten ist, dann muss ich wieder gehen. Ein weiter Weg ist dieses Leben, doch überall, wohin ich kam, da war es schön. Die Welt ist groß und rund, ich bin ein Vagabund. Mein Lied und ich, wir beide müssen wandern. Wir haben keine Ruhe auf der Welt. Wir müssen fort von einer Stadt zur anderen, wenn es uns auch einmal irgendwo gefällt. Ich weiß, dass viele Menschen mich beneiden, doch oft ist unsere Wanderschaft auch schwer. Auf und ab, kreuz und quer, und das Heimweh läuft uns immer hinterher. Ein kleines Lied auf allen Wegen, mehr hab ich nicht, ich bin ja nur ein Vagabund. Ich kenn die Welt bei Wind und Regen, wohin ich komme, lockt für mich ein roter Mund. Mir hat das Glück so viel zu geben, doch wenn's am schönsten ist, dann muss ich wieder gehen. Ein weiter Weg ist dieses Leben, doch überall, wohin ich kam, da war es schön. Die Welt ist groß und rund, ich bin ein Vagabund.